in het coupletje krijg je dus dit plukje, tokkeltje, hoe je het wil noemen, gecombineerd met de akkoorden die we net hebben besproken. Dus als je dit zou doen met de A mineur naar de C naar de F, krijg je dit. Belangrijk is om mee te nemen is dat bij de F, ik speel het hele barré akkoord en wat je dan wil doen is dat je je duim verplaatst naar de laagste noot in het akkoord en dat is in dit geval de E-snaar. Dus op de A speel ik met mijn duim op de A-snaar, op de C speel ik ook met mijn duim op de A-snaar en dan als ik naar de F ga, waarbij de laagste noot de E-snaar is, ga ik met mijn duim naar de E-snaar. En de rest van mijn vingers blijft wel op dezelfde plek. Mocht je nou de andere versie van een F spelen, deze versie, dan moet je duim naar de D-snaar. Want dan is de laagste noot in het akkoord opeens op de D-snaar. Dus daar moet je wel een beetje rekening mee houden. Dat als je dit gaat doen in het coupletje. Bij de eerste twee akkoorden blijven je vingers hetzelfde. En dan bij het derde akkoord, bij de F, moet je duim dus meebewegen naar de laagste noot in het akkoord. En dat kan dus op de D-snaar zijn of op de lage E-snaar zijn. Ligt er een beetje aan hoe je het akkoord gaat spelen. Bij de barré-akkoorden versie van het couplet geldt dus hetzelfde. Want bij het G-akkoord, het laatste akkoord, ga ik opeens met mijn duim dus naar de E-snaar. Waar de laagste noot van het G-akkoord zit. Nog een dingetje belangrijk om te weten tijdens het coupletje is je speelt elk akkoord één keer het tokkeltje, het slagje zeg maar. En dan het laatste akkoord speel je twee keer. Dus je doet één keer, één keer en dan die laatste twee keer. Dat is voor nu even het coupletje. Dus de combinatie van het slagje in de rechterhand en de akkoorden in de linkerhand. Kijk even welke akkoorden voor jou op dit moment haalbaar zijn. Ik heb sowieso ook veel video's gemaakt over barré akkoorden. En er staat ook een hele hoop nog op de site. Dus zoek dat vooral even op als je daar nog moeite mee hebt. En ga eerst even rustig met die info in de weer. Voordat je gelijk je vingers in een knoop krijgt.